heel moeilijk. Jan kwam een jaar geleden al bij mij, dat zou je leuk vinden. Nee, ook als Ja, vanavond. Jan zegt, hij is 71, dus hij zegt de jongeren moeten. Ja, vandaar dat ik dus nu ook... 45 jaar. Bijna een halve eeuw lid bent van het land. Ja, maar goed, het zingen, dat is zo leven. Ja, dat vindt hij leuk, dat vindt hij echt leuk. Dat heeft hij als klein jongetje altijd al in het kerkkoor in Deventer. Dan ga ik eerst eventjes aan de slag met de uitslag van de stemming. En ik heb eventjes een verhaaltje naar Dick Jonker. En ja, dan laat ik de rest maar aan jou lopen. En dan komt helemaal goed. Het is hier warm in de zaal. Ik ben maar een klein ventje, anders heb ik zo het idee dat ik over een randje sta te kijken. Ja, het is een algemene ledenvergadering. Ik hoorde al een hoge kabouter in de zaal. Ik denk, ja, ik heb eigenlijk niks te zoeken op zo'n algemene ledenvergadering. Ik wacht een beschermheer, zei ik, maar ja, lid van de vereniging ben ik niet. En laat ik nou vanavond toch een reden hebben om te komen. Ik denk, nou, ik wil toch even de toestemming van de voorzitter hier naar binnen komen. Ik heb wat mensen meegenomen. Dat heeft de heer Jan Smit misschien wel gezien, maar Jan, ik kom voor jou. Dus ik wil jou en je vrouw vragen naar voren te komen. Zou je dat willen doen? Heel graag. Dat is wel de kant. Ik kan wel even naar de vriendenclub hoor. Als je dit mensen dan wel even naar de vriendenclub. Vraag wil jij hier zo even. Ja, dat staat ik dan. Even ademhalen. Jan, niet echt de burgemeester hoor. Geachte heer Smits, beste Jan. In 1968. Zo. 68. Oh, dat is wel een tijd. Bent u lid van het Zeeuwse Mannenkoor geworden? Ik was toen zelf een ventje van 12 en ik had in dat jaar mijn eerste jaar op de middelbare school. Ik ging daar in korte broek naartoe. Zo lang geleden is dat. 45 jaar geleden. En binnen afzienbare tijd hoopt u dat 45 jaar jubileum te vieren. En dat is een lange periode, dat is echt een feestje waard. Maar het bleef in die lange periode niet alleen bij zingen. Vanaf 1977 bent u een zeer actieve vrijwilliger binnen het Zeeuwse Mannenkoor. In de verschillende functies die u heeft vervuld, levert u een belangrijke bijdrage aan de groei en de kwaliteit van het koor. En ik heb een aantal dingen op een rijtje gezet en ik ga het noemen. In 1977 trad u toe tot het bestuur en werd tweede penningmeester. Het koor verkeerde in die jaren nog in die omstandigheid als we 2 penningmeesters nodig hadden. Ik weet niet of dat nog zo is. Is dat een tweede penningmeester? Is dat niet. En van 78 tot 1989 was u vicevoorzitter. En van 84 tot 89 was u hoofdredacteur van het verenigingsblad Bijgeluiden. En in 1992 was u lid van de commissie Zangfestival ter gelegenheid van het 110-jarig bestaan van het Zeeuwse Mannenkoor. En vanaf 2003 bent u secretaris en dat is een tijdrovende en veelomvattende activiteit. Als vicevoorzitter heeft u lange tijd samen met de voorzitter naar buiten toe gezicht aan het koor gegeven. U heeft zich sterk gemaakt
voor de internationale uitstraling van het koor door een 5-tal optredens in Duitsland, Frankrijk en Oostenrijk. In 1985 was u een van de sturende krachten bij de voorbereiding van de aankoop van dit gebouw. Het is geweldig om als koor zo'n mooi gebouw te hebben. Mede dankzij uw inzet en lobbywerk heeft de vereniging op maatschappelijk en cultureel gebied een grote bekendheid weten te verwerven. Naast uw werkzaamheden voor het Zeeuwse Mannenkoor bent u altijd bereid om mee te denken met het Koninklijk Nederlands Zangersverbond Midden-Nederland. Uw ideeën en initiatieven worden van harte ontvangen en leveren een opbouwende bijdrage. Meneer Smit, beste Jan, er is veel waardering voor uw werk. Nauwgezet en met grote toewijding heeft u alle werkzaamheden en taken verricht. Daarnaast bent u ook een plezierig mens en dat telt ook. Ik dacht dat wat ik zei nog zo zou kloppen. En in plaats van dat u allemaal roept, ja, dat is hij! Want laat dat nou het enige zinnetje zijn wat hier niet stond. En daarom spreek ik het nogmaals uit. Daarnaast bent u een plezierig mens. Ja! U stimuleert de mensen om u heen en laat zien dat zij op u kunnen rekenen. U bent al jarenlang een stabiele factor binnen de vereniging. Dat is bijzonder en daarom heeft het Hare Majesteit de Koningin behaagd u te benoemen tot lid in de Orde van Oranje Nassau. Officiële gelegenheden gewoon te komen in burgerkleding zonder jasje en stropdas en zo. Ik denk dat doe ik vanavond ook. Ik had verwacht dat er wat zou komen vanavond, want ik heb natuurlijk jarenlang in het bestuur gezeten en ik heb vele dingen gedaan. Ik denk nou misschien vinden de reden dat ik wel lid van verdiensten kan worden. Maar dit had ik niet verwacht en in mijn ervaring als ambtenaar heb ik natuurlijk vele malen de burgemeester gezien met zijn ambtsketen om. En dan wisten we hoe het protocol stond. Meestal zijn er mensen die vragen van, had je dit verwacht? En ik moet eerlijk zijn, en dan kijk ik mijn vrouw aan, vanmiddag kwam de post. Ja, en dan heb je altijd, als je dingen niet geheim houdt,